Mijn allerliefste kuusjes en kuus. De tijd is weer aangebroken. Zo meteen komt een nieuwe heerser van de kuusjes opgedoken. Schoen dat deze er weer een vol seizoen tegenaan kan gaan. Want ja, met de corona was dat 2 jaar lang echt niks gedaan. Daar kijken we vanaf nou niet meer op terug. We kijken vooruit naar lol, plezier en geluk. De vraag is, wat voor een heerser zal het dit jaar zien? Een jong, of een meisje, of een transgender misschien? Maar dat laatste, en dat is voor iedereen een weet, zoiets is de Kuus uit Kapel nog lange niet. Deze tip geef ik, al is het misschien niet zo heel veel waard. De nieuwe heerser zit met veel plezier 2 keer per week op een paard. Omdat jongens en meisjes paard rijden, verhoor je er niks met. Net zo min als door te zeggen dat de nieuwe heerser op de groenling zit. Neven het sporten is er ook nog voor andere hobby's tijd. Bij Jong Nederland kan zij of hij de creativiteit kwijt. Eén tip geef ik nog met om de hersens te laten kraken. De heerser daardoor geer tekenen en dingetjes maken. Daarmee is natuurlijk niet gezag dat dit keer het een prinses is. Maar laat ik dit zeggen, als je dat denkt, heb je het niet mis. Deze prinses krijgt 2 adjudanten aan haar zij. Want bij zoekheidchiks, ja, daar huren die 2 besties bij. Om alvast één ding over de eerste adjudant te verklappen. Deze duidt heel geer bij PEC 20 tegen een belke trappen. En Nederland is hier actief op het voetbalterrein. De skilers onderbingen, dat vindt ze ook heel erg fijn. En bij Jong Nederland vult deze jonge adjudant zich goed. En het maken van armbandjes, tja, dat zit hier in het bloed. En ook de tweede adjudant trapt geer tegen de bal. Dat vindt ze chic. Net als het vieren van vastelovend van carnaval. En net wie hier besties is ook zij heel erg creatief. En is zij bij Jong Nederland heel actief. Nou heb ik denk ik wel genoeg hints gegeven. Ik weet zeker dat Kapel met dit trio iets prachtigs gaat beleven. En wat ook nog schoon is, alle 3 zien ze nou 11 jaar. 3 keer 11. Zonder kent toch niet, werkelijk waar. Kuusjes en kuus. Deze 3 besties zijn er klaar voor. Zeker wel. Hij zien de neeprinses en de adjudante van de Kuus uit Kapel.
Ja, dames en heren. Hij stijgt ze dan terug. De nieuwe heerser van het jeugdkeuzeriek. Nemens minder dan jeugdprinses Dine met adjudanten Tess en Saar. Uiteraard heeft deze jeugdprinses ook wel een woordje aan u te richten. Dus ik wil hier het woord afgeven aan onze nieuwe jeugdheerser. Voor de eerste woorden van onze nieuwe jeugdprinses. Succes. Mijn allerliefste kuuskes en kuus. Wat ben ik blij dat ik deze vastelovend voorop mag gaan als jeugdprinses van de Kuus uit Kapel. Ik ga er samen met mijn adjudanten en de ganse jeugdrot een keitoffe vastelovend van maken. Dan sluiten we nog even af met onze spreuk. Als vriendinnen voor het leven gaan we deze vastelovend alles geven. Alaf! Wachten. Dan doen we het nog een keer. Als vriendinnen voor het leven gaan we deze vastelovend alles geven. Alaf! Dankjewel, jeugdprinses Dine en adjudanten Saar en Tess voor deze eerste wieze schoene woord die je gesproken hebt. Dit doen ze natuurlijk ook niet alleen. Jij gaat natuurlijk een jeugdrood met gepaard en die wil ik je even kort voorstellen. Ik heb een briefje, want ik ken de namen niet allemaal uit de kop. Als ik een naam zeg, moet ik even naar voren lopen en even... ja. Goed. Lune Bos. Hey. Veerle Rikke. Kai Hunnekes. San Vlieks. Keanu Nisse. Sophie Klaassen. Jimmy Smolenaars. Stan Manders. Sam Beurskes. En last but not least, Finn Willems. Mensen, dankjewel voor de aandacht. Ik ga het muzikale woord overgeven aan onze DJ. En we zetten natuurlijk een Polonaise in voor onze nieuwe jeugdprinses. En hug allemaal aan en geef er een goeie draai aan. Mensen, dankjewel. Chris?